De regering is in een ver stadium om de digitale COVID-19-pas met een QR-code voor gevaccineerden vanaf eind oktober te implementeren in Suriname. Minister Amar Ramadin deed deze mededeling gisteren in de Nationale Assemblée in antwoord op vragen die eerder waren gesteld door het college. Ter informatie, voorzitter, we zijn in de afrondende testfase voor de implementatie van onze digitale COVID-pas met een QR-code. Volgende week wordt er voor mij een presentatie gehouden door werkgroep, waarbij wij lokaal, dus landelijk hier in Suriname, de QR-code zouden kunnen implementeren tegen eind oktober. De grote uitdaging is dat de database voor gevaccineerden uiteraard compleet moet zijn en internationaal geaccepteerd moet worden. Daar zijn we ook mee bezig. De bewindsman wees er weer op dat de regering mensen wil motiveren en niet wil verplichten om zich te vaccineren. De gezondheid van een individu is immers de eigen verantwoordelijkheid. Het mag geen sinds de bedoeling zijn dat de overheid een sakafassi-positie moet innemen, terwijl er zoveel voorlichting is over COVID-19. Ik heb trouwens ook niet de indicatie dat dit beleid autoritair of dwangmatig is. We halen geen mensen op in hun huis om te vaccineren. We staan niet op de loer om mensen te vaccineren. Iedereen die tot nu toe is geweest, heeft dat uit eigen beweging gedaan, na te zijn voorgelegd. We dwingen niet, maar motiveren. Minister Ramadin geeft ook aan dat de regering gaat werken aan het aantrekkelijker maken van haar COVID-19 voorlichtingsprogramma.